Hallo en welkom bij een nieuwe Camperpraat met Dennis. Ik ben Dennis en deze keer hebben we het over de 200.000ste camper die in Nederland is afgeleverd. Is Nederland vol met campers? Zijn er nog camperplekken? En waar kunnen we de camper nog stallen? Ik heb het uitgezocht en ga het je uitleggen. Even een korte disclaimer van mijn kant. Alles wat in deze video wordt verteld heb ik zoveel mogelijk opgezocht en uitgedokterd. En bronnen bestudeerd van de ANWB, NKC, de BOVAG en dat soort instanties. En ik heb het een beetje aangevuld met mijn eigen mening en mijn eigen opinies. Om zo een goed mogelijk beeld te krijgen. Natuurlijk zijn er allerlei variabelen en andere dingetjes die mogelijk zijn. Maar dit is op dit moment de stand van zaken zoals ik het heb uitgezocht. Echt, wij Nederlanders houden toch ontzettend van campers. Hè? Belgen ook, moet ik eerlijk zeggen. Maar de Nederlanders, die gaan echt, de top 3 is Nederland, Frankrijk en Duitsland. De meeste camperdichtheid van allemaal. In de afgelopen 10 jaar zijn er 75.000 campers bijgekomen. En ja, uiteraard, met name tijdens de pandemie van corona, toen is het echt ontploft. En zijn mensen spontaan allemaal campers gaan kopen. En ja, je begrijpt ook wel waarom. Het was een alternatieve manier om toch weg te kunnen gaan. En wij dachten eigenlijk allemaal, dat gaat wel over. Maar ze zijn allemaal blijven hangen. Ze vinden het allemaal superleuk. Op een enkele dagen later natuurlijk. Maar het is ook gewoon leuk. Volgens de nieuwste cijfers van de BOVAG worden er ongeveer op dit moment elk jaar tussen de 10.000 en 12.000 campers geregistreerd in Nederland. En de meest populaire campers zijn de kleine buscampers. En ja, je weet vaak wel hoe dat komt. Ze zijn lekker compact, wendbaar en je kunt ze bijna overal neerzetten. En ja, dat is dus echt heel erg populair op dit moment. Ja, we gaan al die camperaars er allemaal naartoe, denk je. Hè? Nou, ik heb alleen maar de cijfers van Nederland even op kunnen zoeken. En volgens de BOVAG zijn er in Nederland 1500 camperplaatsen. Met in totaal 15.000 plekken om te overnachten met je camper. En het voordeel is, elk jaar komen er weer een hoop extra bij. Want, ja, eerlijk gezegd, het is gewoon een goed businessmodel op dit moment. En die campers moeten ook ergens kwijt. Dus zijn er nou nog weinig camperplekken? Nee, 15.000 zijn er. Hoewel, er zijn 200.000 campers in Nederland. Maar die zijn natuurlijk allemaal tegelijkertijd hier. Leg je zo meteen even uit. Op de Nederlandse camperplekken trouwens zijn gemiddeld 25.000 overnachtingen per jaar. En wist jij trouwens wat nou de populairste camperprovincies zijn in Nederland? Ik heb het opgezocht en ik verraste mij ook een beetje, moet ik eerlijk zeggen. Zeeland en Brabant. Dat is de meest populaire plek op dit moment waar camperaars uit Nederland naartoe gaan binnen Nederland. Ja, leuk om te weten. En in Nederland zijn er 3000 officiële stallingen. Want ja, je moet je camper natuurlijk ook ergens kwijt. En dat doen de mensen meestal in stallingen. Er zijn er 3000 in Nederland, officieel. En daar worden er gelukkig steeds meer. En volgens de NKC is er bij 75% van die stallingen nog steeds wel een plekje te vinden. Maar niet in de winter. Dus je moet wel op tijd zijn met het reserveren van dat soort plekken. Gelukkig komen er steeds meer plekken bij, zoals bij boeren en bij particuliere instanties, die ook een plekje vrijmaken om daar toch wat campers kwijt te kunnen. En dat is echt wel nodig. En natuurlijk zijn er piekmomenten, want als je met de camper in Nederland ergens wil gaan staan en je wilt het in juli of augustus doen, ja, dan is het echt wel verstandig om te reserveren. En ik weet dat heel veel mensen zijn tegen reserveren, maar echt als je een plek wil hebben op een goede plek die echt bekend is in Nederland en je wil een plekje hebben, ik zou zeggen reserveer. Natuurlijk buiten het hoogseizoen om, in de winter, neem de gok, plek zat. Wij hebben nog nooit meegemaakt dat we ergens een plekje hadden of dat we niet terecht konden. Echt geen probleem. Maar in de juli, augustus, ik zou voor de populaire plekken zeker even bellen of even mailen met ze of er een plekje is.
Gelukkig zijn er steeds meer nieuwe apps, zoals van de Campercontact of Park Vanuit of Campy, waarmee je dus meteen rechtstreeks contact kunt hebben met de camperplek-eigenaar. En dan kun je ze meteen vanuit de app vaak al even een belletje of een appje sturen van joh, is de plek. En soms is dat 's morgens al voldoende om even te doen. En als het heel populair is en heel drukke plekken, ja, dan zou ik echt toch wel ruim van tevoren reserveren. We hebben zelf ook al een paar keer meegemaakt dat de populaire plekken toch wel vol zitten. Vind je niet erg, kun je doorrijden naar de volgende plek natuurlijk. En dan heb je vaak ook nog wel leuke verrassende plekjes die helemaal niet zo populair zijn, maar misschien wel net zo mooi zijn. Dus beste camperaars, moeten we ons nou zorgen gaan maken over het aantal plekken in Nederland? Of dat we wel genoeg plekken hebben voor de camper en of dat er wel genoeg stallingen zijn? Ja, sommigen zeggen van wel. Ik moet eerlijk zeggen, ik denk dat het eigenlijk wel meevalt. Want waar vraag is, komt toch vanzelf een aanbod. Ja, zo werkt dat meestal. En er zijn heel veel boeren die het echt slim aanpakken en die gewoon ook stallingen maken. En er zijn mensen die echt een loodje of iets over hebben, maken stallingen. En dan heb je de goede initiatieven ook nog natuurlijk. Hè? Van de echte grote instanties die echt heel professioneel stallingen maken. En die komen er ook steeds meer. Want eerlijk is het is gewoon handel. Het levert geld op. En daar wordt het vanzelf weer aangepast. Dus plekken, stallingen bedoel ik. Ja, ik denk dat dat wel gaat lukken. Camperplekken zelf waar je kunt overnachten. Ja, ook steeds meer eigenlijk. Hè. Kijk maar eens rond hoeveel nieuwe plekken er steeds meer komen. Ik weet dat het niet makkelijk is om een plek ergens te openen. Maar er gaat steeds meer gebeuren. Wordt steeds meer toegestaan. En daardoor kunnen wij ook weer op steeds mooiere plekjes gaan staan. Vooruit dan nog even kort wat feitjes. Ik heb ze hier opgesomd voor mezelf. Het zijn er best wel veel feitjes eigenlijk. Dus ik ga je niet bestoken met allerlei cijfertjes en dat soort dingetjes. Maar gewoon voor degene die het leuk vindt om te weten. Er zijn dus 200.000 officiële campers geregistreerd in Nederland. Sinds vorig jaar. En er zijn er 50% in de afgelopen 10 jaar bijgekomen. Er zijn er 75.000 geweest. En we hebben de grootste camperdichtheid van Europa. De Nederlanders. 1 camper op iedere 87 inwoners. Dat zijn er echt heel veel. Officieel hebben we dus 1500 camperplaatsen in Nederland. En dat wil zeggen dat het ongeveer 15.000 camperplekken zijn waar je kunt overnachten. Dus het is gemiddeld 10 per camperplek zo'n beetje. En het groeit. Ik heb al staan, het groeit echt hard op dit moment. En de populairste plekken zijn in de Veluwe, Zeeland, Limburg. Maar Brabant en Zeeland zijn de meest populaire plekken om te overnachten. Maar waar je wel echt rekening mee moet houden is als je een winterstalling zoekt, moet je die echt op tijd gaan zoeken. En reserveren en vastleggen. Want iedereen wil dat. En ja, dan zijn die 3000 plekken, officieel, net zo'n 3000 locaties waar het kan, die zijn vlug vol. Dus wil je dat goed geregeld hebben, doe dat zo snel mogelijk. Ben je op zoek naar een andere camper of heb je nog geen camper en je moet een stallen, regel eerst die stalling. Want anders zit je met een camper te kijken, moet je op straat zetten en dat mag niet. En misschien vind je het ook wel leuk om te weten, maar wist je dat er in de camperindustrie in Nederland alleen al 1 miljard euro per jaar omgaat. En dat het werk geeft aan 10.000 mensen. Echt veel groter is dan we denken hoor. Conclusie dus, nogmaals, ik denk dat het wel losloopt. Er zijn genoeg campers in Nederland, maar ook genoeg plekken. En niet alles tegelijkertijd gaat los natuurlijk. Dus ik denk dat dat wel te doen is. Nou, het was trouwens, vandaag liep ik hier rond bij de sluis Hintum, langs het Maxima kanaal. Als je wil weten waar ik was. Dat is echt een hele leuke plek om lekker te wandelen. Zeg, vond je deze video leuk? Geef me dan een duimpje. Ben je nog niet geabonneerd? Abonneer je dan. Dit was een camperpraat. Wij gaan binnenkort natuurlijk weer gewoon reizen met de camper als alles goed gaat. En dan krijg je ook weer reisfilms. Maar ik maak nog meer van dit soort camperpraatvideo's. En heb jij ideeën, tips of tricks of heb je aanvullingen? Zet ze hieronder neer. Wie weet neem ik ze mee. Maak de volgende keer een heel uitgebreide video over. Groetjes weer. Doei!